We zijn hier in het Bilgaard winkelcentrum. Hele mooie uitzicht hier zo, hè? Ik ben helemaal happy hier. Werkelijk weer ten Edderleeuwen. Ik leg gewoon vast en ik kom terug en ik loop zo door. Oh, dat zullen we inhouden, hè? Ja, dat verandert niks aan. Dat is elke keer hetzelfde. Hartstikke leuk dat je me even sjoggen naar een nieuwe video. Ik kwam, Juster, kwam ik even op de website van Bilgaard. Goeie, ben ik weer in winkelcentrum Bilgaard. Misschien zeg ik het nou ooit verkeerd, het is net Bilgaard, maar Bilgaard. Nou, ik ben heel benieuwd, want deze vrouw die doet er heel cool over, van een heel geweldig winkelcentrum. Het wordt zelfs die website neemt de speciaalzaak van Friesland. Dus ze wil eigenlijk zeggen van oké, we gaan in het winkelcentrum Bilgaard, hebben we alles, hè, er zit alles. Dus het is eigenlijk een soort van speciaalzaak, al die winkels bij elkaar. Dus ik ben heel benieuwd, hoe geweldig is dat winkelcentrum nou eigenlijk? Is het misschien wel het geweldigste winkelcentrum van heel Friesland? Waar zal het zeggen? Dus ik neem je even mee naar winkelcentrum Bilgaard. Oké, dat is de laatste keer. Oh nee, ik heb het nog één keer zeggen en daarna zeg ik het gewoon. Zat ik denk dat het jet. Ik zeg nog één keer Bilgaard en daarna is het gewoon Bilgaard. Geweldig. Op naar Bilgaard. Bilgaard. Oh. Ik ben inmiddels wat bedaard, want ik moet naar Bilgaard. Is het? Dat is best leuk ding. Zelfs de P is even scheef, hè? Leuk toch? Lekker onderhaven. Hey, zeker. Mooi. Dat is mooi waar, hè? Hoeveel kilometer was het nog? Nou, dan wel een 8 jochen. Oh, bliksem. Ja, Nou, dan was het niet mee, hè? waar de Christen fit wezen. Hè? Oh ja, en dan weer rijden. Precies. Nou, succes, hè? Yo. Hoi. Hoi. Dan is iemand de auto wasken. Zullen we goed uit, hè? Mooi, hè? Ik heb nog wel eens een keer een leuk ideetje. De fietsvlog. Gewoon overal wat delfiets en dat zien meestal Rob en Razen. Meestal vind ik het een leuk idee. De fietsvlog. Laat me daar in weten. Doe hem omheen. Abonneer je op het kanaal. En het belangrijkste nog. Want ja, ik ben al dagen aan het publiceren. Dat is meer even een test. Zo van, hé, wat levert dat nog op? Ja, het belangrijkste wat het oplevert, maar het is natuurlijk yield. Dat gaat op het start net zo allemaal. Maar moest je het nou een beetje ondersteunen, dan kun je eigenlijk een paar dingen doen. Doe kerst een lidmaatschap nemen op de Friese vloggen. En doe kerst ook nog bepaalde, wat hier laatste van hier krijgen. Die hier namelijk een thanks, dus een reactie kerst dan achterlaten. En daarmee doneer ik een bedrag aan de Friese vloggen. Nou ja, hoe meer ik er van binnen krijg, hoe eerder dat ik gewoon zei van ik ga gewoon fulltime van. Dan maak je gewoon al dagen een video. Hoe ik het dat? Geweldig. Zo, nou dan ben we in Bilgaard. We zijn er. Prachtig, hè? We zijn allemaal aan de ene kant van het winkelcentrum. Bij de Albert Heijn had ze een heel winkelcentrum hierachter. Ik geef het dadelijk even in. Maar ik denk dat je eerst wel even misschien even bij de olieballen mee kunnen vrije. Hoe dat je gaat hier in Bilgaard. Want ik begreep dat... goeie. Mag ik je wat vragen, meneer? Ik heb begrepen, je investeert sinds kwart, hè? Ja. Nou, en hoe is het om bij je wedstrijden? Altijd leuk, hè? Ja? Ja, altijd leuk en gezellig. Wat is er zo leuk om Bilgaard? Ja, ik sta hier al wat jaren, dus ja. En wat vind je van het winkelcentrum weer? Ja, dat verandert niks aan. Dat is elke keer hetzelfde. En was het ook geheim van een goede oliebal? Dat geven we niet prijs, hè? Oh nee? Nee. Is het een geheim dan? Ja. Oh ja? Ja, eigen recept, hè? Prima. Dat kunnen we niet prijsgeven. Nee, gaat terug. Nou ja, best. Dan hoor je het maar lekker voor jezelf. Hè? Ja, toch? Ja. Oh, zie je. Is ik nog een orenkraam hier. Een soort foodtruck festival, zoals je het kennen. Maar een hele volle fantasie. Ah, goeie mevrouw. Zoek je wat vragen mij, mevrouw? Prima. Ja, vind je het prima? Ja, niks verkeerd aan. Kom je weer een soort? Ik kom weer een heel soort. Ja, hè? Ja. Wat hel je je zaal dan? Of van alles. Ga naar Steenbaan, Hemel. Ga hier dan. Ga overal heen. Lekker binnen. Ja. Dus, ja, prima. En woon je hier in de buurt dan? Vroeger wel, maar ik woon nu in de Vrijheidswijk. Maar ik kom hier nog altijd mijn boodschappen doen. Oh, ja. Mis je het dan echt? Bilgaard of niet? Nee, maar ik kom hier toch altijd geregeld. Dus echt missen doe ik het niet. Ja. Maar qua wonen mis ik het niet, nee. Nee? Nee. Wordt dan in de Vrijheidswijk beter? Of, Nou ja, maar wel beter als hier. Tenminste, waar ik dan wegkom is beter. ja, Zal hè? maar Want, zeggen. Ik wil niet zeggen dat het overal zo is, hoor. nee. Want wat kenmerkt Bilgaardse dan?
Nou ja, er zijn een hoop studenten hier. Ik heb tussen de studenten woont en dat is niet een pretje. Oh, de fietsenvoordeelshop, daar had ik ooit een keer van een fiets besteld. Wie was zit je er een winkel van? Schoen- en sleutelservice. Zit je wel van alles hier, hè? Ze noemen het dus in de commercial, of in de reclameuitingen, de speciaalzaak van Friesland. Dus eigenlijk komt er op Del. Dit hele winkelcentrum is één keer de speciaalzaak dat je alles krijgen kan. Dit is een beetje het hoofdplein, denk ik. Daar komen we nog een beetje op uit. Hier die commercial opnames ook wel. Dit is toch een beetje de entree, zoek ze zeggen, hè? Het hoofdentree van het winkelcentrum. Is dit nou het beste winkelcentrum van Friesland of niet? Was het altijd wel, maar nou toch niet wel? Ja, ik weet het niet. Nee, ik weet het niet. Is het minder winter hierheen? Nou, toen het nog niet in de brand, het brandwees toen, een jaar alleen. Ja, het was toen een zon of zij of iets, jongen. Ja. Maar toen was het heel gezellig altijd, ja. Maar nu is er een hoop buiten komen. Hè? Alles wat buiten staat eerst hier. Dus, kruidvat en zo. Hè? Het zit allemaal buiten, dan kan je langs de gauw. Ja, het is een andere route. Nou, het beste misschien net, maar ik vind het wel heel mooi. Ja. Het is ik vind het wel een verbetering. Ja, mensen verlangen uit de orde, maar ik vind het wel mooi. Ja. Ik ga er van de ja. Sorry. Ik neem het gesprek nog heel erg. En wat voor badschip doe je hier dan al? De Aldi, Style & Co, de Action. Ja, ik kom eigenlijk overal wel. Meer, ja. Dan hoor ik alleen maar hier te wijzen en dan ben je weer kleren? Of, Ja, maar ik ben niet dichtbij. Oh, je bent hier in Belgaard? Ja, de Venom. Hier in het winkelcentrum zelf? Of? Nee, in de Venom. Dat is bij de NHL. En hoe is de buurt verder in Belgaard? Sommige mensen zeggen, ik was gek scheren Belgado, omdat je soms wat mal om tak gaat. Maar... Ja, maar giet het overal. Ja, dat is net anders in deze buurt dan in andere buurten? Nee, vind ik net. Je wordt altijd heel neerbuigend door die, maar dat heb ik net last van. Ja, vind je het idee dat er op Belgaard wordt neerbuigend door die? Nou, bij de Vrijheidswijk en bij en dit Belgaard dus, maar ik heb er geen last van. En ik heb hier een soort kennissen en ik woon hier wel wennen. Ik kom dan wel heel vaak in boetegebieden, hè? Kammingenbuurten, maar dan vind ik het al stil. Het is hier altijd levendig. We zien hier. Oh, zie hier, een scherm. Goedendag meneer. Mag ik wat vragen meneer? Ik maak je een video hier over Belgaard. Oh. En je bent ook een bezoeker van Belgaard, Jokbo. Ik kom hier altijd. Ja, je komt hier altijd? Altijd. Hoe vaak kom je hier dan? Elke dag 4 keer met de hond. Oh, je 4 keer zelfs? Ja. En waarom kom je weer zo vaak dan? Een beetje met rijden. Oh, dan hier weer net zijn centrum. Ja. Oké. Dat is een plekje waar die alles kwijt kan en niemand heeft er last van. Dus. Nee, ja. Ja, dat ook. En veel van het winkelcentrum weer, hè? Nou, ik ben hier wel eens bezig geweest. Ze staan hier nou van de gemeente van, heb je ook nieuwe ideeën? En het laatste wat ik zei, van, er moeten verkeersremmers komen op de weg, want ze knallen met 80 en 100 bij die school. Hè. Oh ja. Maar ik ook wel zei van, het is mijn stom idee, maar ik zou 1 keer in een maand of 1 keer in de 2 weken hier een markt organiseren. Ik zou de straat ook gewoon die straat afsluiten. Dan komen ze uit Harlingen weg hierheen. Sorry. Maar een goed idee. Ja, jij ook al inderdaad in die cycle van het verkeer komt je soms voorbij rijden. Ja, het is niet, ik zei van, daar zit de school waar ik heen ga. Ja. En die kinderen spelen daar. En dan komt er een of andere idioot aan met een gloednieuwe Audi. En die kan altijd met 100 langs. En 2, 3 met een Mercedes. En ik heb zoiets van, en de bocht om en de binnenbocht pakken. En ik hoop elke keer nog dat er een bus of een vrachtauto aankomt. Dat ze er bovenop klappen. Mag het niet zeggen, maar nee, dat idee krijgen we wel. Nou, ik snap wat mensen in het hotel dat je daar een beetje natuurlijk wel erg denk dan. Nou, ik had een paar keer gehad met oudere mensen. En die spraken me aan. En ze zeiden, ja, dat en dat. Ja, ik zei, dat weet ik. Ik ben ook een paar idioten bij motor. Ik knallen hier. Ja, zegt hij. Ik heb zelf ook wel eens gedacht, ik zie kopspijkers. Maar ik zie die keer op de stoel gooien. Ik zit op zich heim te pletten, maar ik zie alle ouders die erachteraan komen ook. Je had een hoeno net mee? Nee, die gaat niet mee de boodschappen doen, want dan vergeet ik hem. Dan ging je daar, dat doe ik nooit weer. Oh ja, dat is dat? Ja. Oh ja? Ja. Oeh, bliksem, ja, dat mag je net aan. Eén keer had toen, deze morgens kwam van bed, dat was de hond. Kwam bij juffrouw, je hond staat op internet, wat dan? Oh, die is bij de wissel. Kijk, de wisselbeeld, ja, die was er dan. Ik kon hem gelijk halen. Oh god, ja. Ja, goed. Ja, dan. Nou, ik wens je nog succes, hé. Ja, dankjewel. Ja, jou ook, hè? Ja. Onzin. Ja, meneer, mag je wat vragen? Vertel. Nou, ik ga een filmpje over Bulgarije. Oh.
Nou ja, joh, kom je ook weer in Belgaartje, joh. Breng je een pakketje voor? Even naar, hoe heet het? Primera. Je zit een scheerapparaat in. Oh. Handel, hè? Ik ben handelman. Oh ja, waar kom je bij dan? Woordpikken, hè? Ja, ik ga terug, ik zei al zeg, maar waar kom je bij dan? Burger. Oh, burger, je bent een Ja. burger. Ja, maar ik ben hier wel sinds kwart. Oh. Maar ik ben een burger. Een woordpik. Maar waarom ben je hier in de kamer dan? We hebben net in Burgenbloem. Ik ga mijn huis verkocht en toen weer dit flatje weer vrij, 55 plus, hè? Ja. En helemaal happy. Net de leeuw, hoor. Nee. Net de leeuw. En hoe bevalt deze buurt dan? Ja, dat zeg ik. Net de leeuw. Helemaal happy. Ja, hè? Ja. Wat is je nog zo fijn dan? Wat ga je nou hier wat net in Burgen bevindt? Ja, dat weet ik net. Ja. Ik ben helemaal happy hier. Werkelijk weer ten net de leeuw. Ja, ik ga het ja. Ja. Jij dat maar, maat. Nou ja, dat weet ik net, maar nee joh. Dus ik ben vrij pensioen, dus ik kan het wel leren, maar ik wel. Ja, heerlijk. Heerlijk, maar Burgen erop net meer. Prakticeer er net eens over, zit je maar zeggen. Toen de eerste dag had ik nooit meer een Burgen tocht. Nou, is mogelijk net. En ik had hier werkt, wennen. Ja. En werkt ook nog. En hoe ervaar je deze buurt dan? Belgaard? Is dat een van de beste buurten van jou? Dat weet ik net. Ik ben net een louter, hè. Maar ik ben wel happy hier, dus ik meid ze me daar net zo druk om. No? Nee, dan ben ik wel meestal, ja, ik spreek met mijn man ook, van ze rieden hier als gekken soms doen hier. Ja, maar dat hoor ook gelijk. Toch? Ah, ja. Ja, dat hoor ons af. Dus ik bedoel, dat zal hier bij, dat zal in Amsterdam bij, maar dat zal ook in Dokkum en in Drachten bij. Nou? Ja. Ja. Ik zo, ja. Ja. Maar je had scheerapparaat naar beneden, je scheren er meer aan? Dat zit ik te vertellen. Oh. Ik broek het even een jaar hier en dan verkeep ik het bij Nijen in, hè? Oh ja? Oh? Ja, zo werk ik. Ja? Zo, woordpikken, hè? Handel. Maar ken het uit? Dat kan je juist uit, want mesjes kost je €50. Oh? Ja. Goed, maar is dan een mes, net een elektrisch scheerapparaat? Ja, elektrisch. Oké. Hele die oren niet. Oké. Ja. En die kun je dan van een mooi zin verplaatsen? Ja, maar dan brek je ja, dit is een net allemaal nog sport. Je was goed van, man. Ja, tactieken dit voor u. En hij nog Marktplaats niet of zo, mag het zien? En Facebook, hè. Marktplaats en Facebook. Op Marktplaats had ik hem verkocht. Oh ja. Dus dan breng ik mee hen even ongetekend versturen. Oh. Nou, dan komt er altijd door. Heb je er een belangstelling voor dan? Of? Altijd naar de leeuw. Ja, hè? Ja, maar dat doe ik altijd. Ik ga nog bij Nijen kocht. Nou, dan mag maar brekken. Mijn jaar hier 8 maanden komt die ook maar op, hè. Ja, hè? En dan verkeer ik even en dan heb ik een Nijen bij. Ja, oh, ja, nu stap we naar binnen daar, ja. Hier het winkelcentrum in. Het prachtige, vrij naaie winkelcentrum van Belgaard. Ik weet nog wel vroeger, zit ik op Squally in Belgaard. Toen het skrok, had ik de horeca Squally die. En kwam ik ook in het winkelcentrum weer. Ah, zo. Zit je zelfs een action? Oh, de meeste jongen je zelfs al. Sabbel je het bezig. Je hangt goed zin, mevrouw? Ja, ik wel. Ja, ik heb. Ja, mag ik je wat vragen, mevrouw? Sorry? Mag ik je wat vragen? Ik maak het even een filmpje op Belgaard. Oh, echt waar? Ja, inderdaad. Oh, even met z'n tweetjes, kom. Wat is er dan? Meneer maakt een filmpje. Ja, ik maak een filmpje op Belgaard. Oké. Je bent ook in Belgaard, dus... Ja, wij zijn in Belgaard, ja. Ja, ja. Maar wij komen hier niet vandaan. Oh, nee? Nee. Waar kom je bij dan? Wij komen uit Warten. En deze vriendin uit Grauw. Oh. Maar we vinden het hier zo gezellig, vandaar dat ik ook moest neurien. Ja, je neuren in de roer. Wat neuren je nou dan? Dat weet ik niet. Ik neur gewoon alle tonen door elkaar heen. Je komt er specifiek naar Belgaard dan? Ja. Wat is hier dan wat ergens oors net is? Het is hier droog. Het is hier droog, ja. Het is hier gezellig. Het is hier gezellig. En even een bakje koffie op het vaste stekje. Even lekker eten. Even lekker eten. We maken er een leuke dag van. Ja, ja. Ja, ik ga het hoor. Ja, nou, leuk zeg. Nou, ja. zag. Ja. Want ik denk van, ik zal de meesten eens even wat ze van Belgaard vinden. Maar goed, ik heb hier alleen maar positieve geloven hier dus. Ja. Ja, echt maar anders kwamen we hier niet vanzelf, hè? Als het hier niet... toch? Maar je komt hier al jaren, of mag ik het zien? Ja, wat een mooie tijd. Hè? Ja, mooi poos. Vaste route. Ja. Bakje koffie, wc-stop, heel belangrijk. Carla. Je zit in een piano. Dus eigenlijk zie ik dan een pianist die je dan even spelen kan. Sure? Wat is Shazam? Goeiedag, mag ik je wat vragen? I'm sorry, speak over. Yes, I speak English. I make a video about the shopping center here, Belgaard. Yes. Do you come here often in Belgaard? Yes. From time to time. From time to time, what do you think of the winkel, the shopping center?
I think the shopping center is good because it's close to where we live. Yeah. We live about 300 meters from here, so it's... Are you a student? Yes, I'm an international student and at NHL Standard. And where do you come from, if I may ask? Bulgaria. Oh, Bulgaria. And where do you come from? Croatia. Croatia, okay. So what do you think about Leeuwarden? Well, I quite like it because it's very... it's small, but it's not small. So it's quite peaceful, but still there are things happening around the city. If you're interested in that. Oh, hier zit dicht. Hier zit dicht, joh. Deze piano zit dicht. Deze piano is helemaal dicht. Ja, even kijken. Geweldig. Aha, goeiedag. Mevrouw. We zijn hier met Roos. Wat? We zijn met Roos, RT Aardbei. Ja? Ja, ik ben 15. We zijn hier in het Bulgaard winkelcentrum. Hele mooie uitzicht hier zo, hè. Of zou je nog opnieuw kunnen zeggen, want we zijn hier in het Bulgaard centrum. Ja, we zijn in het winkelcentrum Bulgaard van Leeuwarden. Het mooiste centrum van Leeuwarden. Ja, is dit het mooiste centrum van Leeuwarden? Ja, vind ik zelf wel, hoor. Het is hier ook mooi, kijk, al die kerstdingen. Oh ja, ik zie het, ja. Oh, het is een beetje kerst hier, ja. Hè? Bijna kerst. Dat was me deze opgevallen. Maar eerst Sinterklaas, toch? Ja, Sinterklaas. Eerst Sinterklaas, dan kerst. Kom je hier uit Bulgaard of niet? Ja, ik kom van Bulgaard. Oké. De Jokse. Hoe? De Jokse hier zo, dat is hier. Oké. En de Jokse. Ja. En hoe is het in Bulgaard? Is het een leuke buurt? Ja, wel een goede buurt, leuke buurt, gezelligheid. Sterk houden, dradies. Heel goed. Leuke mensen hier ook? Ja, hele leuke mensen. Ik ben sowieso leuk, mijn vriendin ook. Hele leuke mensen hier zo. Ja. We zijn even naar de Action, een karretje te brengen. Oh. Dan ga ik hier lekker eten bij Elias Grill, ook een goede winkel. Ja. Heel mooi. Oh, dan wens ik jullie een fijne dag, jongens en meiden, dames en heren. Koeken en peren. Dan zeggen we later het dradies. Yo. Je moet wel iets gaan doen met de presentatie, want daar ben je wel goed in. Jawel, hè? Ja. Heb je ambities? Of, Nee, ik doe het gewoon vaak. Oh ja? Ja. Doe het zelf ook wel vaker. Heb je een YouTube kanaal of zo? Nee, dat sowieso niet. Nee? Nee, dat niet. Waarom niet dan? Ik weet niet, ik vind het niet iets voor mij passen of zo. Nee, hè? Nee. Oh, je kan dan wel goed. Ja, hè? Ja. Nou, bedankt voor de interview, jongens en meiden. Nog even een box. Ja, box. Nou. Rustig, daddy. Fijne Tot dag. ziens, hè? Hoe ben je druk aan het stofzuigen, Choco? Wat zeg je net? Oh, ik ben even druk aan het stofzuigen. Ja. Hallo meneer. Hoi. Hoe gaat het hier in de Elias Grill? Ja. Gaat goed? Ja, zeker. Goed. Hoe is het nou om hier in Bulgaard te zitten? Wat bent u mee bezig op dit moment? Ja, kippen snijden. Oh, dit is de kebab? Ja, kebab, ja. En wat is nou het geheim van goede... Kipkebab. Sorry? Kipkebab. Oh, kipkebab. Ja, wat is het? Deuner heet dat dan? Ja, zeker. Dunne. Ja, wat is nou het geheim van een goede kebab? Ja. Wat is volgens u het geheim van een goede kebab? Ik begrijp het niet, sorry. Oh, ja. Ja, moet ik het anders zeggen? Wie weet jij? Nou, ik weet ook niet hoe ik het anders moet zeggen. Waar komt u vandaan, meneer? Ik kom uit Syrië. Oh, uit Syrië, oké. Ja. Oh, woont u hier al lang? 2 jaar. 4 jaar? 2 jaar. 2 jaar? Oké, ja, nou, u verstaat al wel een beetje Nederlands, heb ik door. Ja, zeker. En werkt u al lang bij Elias Grill? Ja, 10 maanden misschien. Oké. En hoe vindt u het hier in Nederland? Ja, mooi. Mooi, ja? En aardige mensen. Mooi. Goed te horen. En voor wie maakt u dit nou? Ja. Of hebt u een bestelling? Oh, zo. Oh, dat gaat daar. Ja, ja, zo. Ja, ik snap het. Ja. Nou, dan gaan we het tjerken. Wat is bij het tjerken aankomen nog gewoon hier, want er staan hekken omheen. Dit tjerken is hekt. Luguber dit. Shit. Ja, dat zei je in Ekkel. Die zei van, er zit zo'n verpauperde tjerken hier.
Zo. Zou het ook inkennen? Mag ik er nog heen klimmen, denk ik. Ik daar is vol zien. Oh nee, ik is daar gewoon terug te drogen. Kom je zien? Zullen we zien? Oh, zullen we zien horen, hè? Kijk je gewoon terrein op hier, ja. Even zien hier. Zien. Jeetje. Lekker, green hing je erheen. En een mooie val. Zie ik wel zien sliepen hier, wat denk je? Harry. Mooie horrorlocatie dit, joh. Ik kan er gewoon een horrorfilm opnemen hier. Mooi plafond trouwens, maar heel dat hout. Prachtig. Dat is dan wel mooi. Stukje stoot. Kijk, verdamme. Oh hier. De Hatingom. Prachtig. Nee, moest ik wel denken hier. Zo. Lekker man. Wat is dit, joh? Ik is binnenkomen zo. Geweldig. Goed ding. Hoi. Een les. Een leger lesauto. Hoe is het met jou? Wat? Hoe is het met jou? Ja, prima. Ja? Prima. Ja, Doe je even met Bagata? In? Doe je even met Bagata? Het winkelcentrum? Ja, sorry. Meestal krijg ik het fiets wel mee, maar voor mij is het makkelijk naartoe lopen. Ik woon niet dichtbij, dus... Ja, snap ik, ja. Ja. Ik dacht dat ik er aan deze kant een beetje uit, want ik vond meestal dat je wel het meest omhing je, maar bleek een bier, maar... Hoe wil dat je net? Nou, niet altijd, soms. Ja, hè? Ja, je hebt hier meer plekken daar achter het wijkgebouwtje. Oh ja. Daar hangen ze vaak rond. Toen we hier net kwamen, was er een keer een politierazzia allemaal die boel zijn krap te ruimen, al die drugsgasten. Ja, ook aan drugs. Ja, een overlast hè, van jeugd die s'avonds laat nog hier ook en daar toen dat hij net stond. Ja, allemaal lawaai. Ja, ik denk dat het even dat mensen binnen, maar die wat erom heen hier, maar ze binnen die ook net. Nee, ik denk dat het een beetje te vies weer is. Oh ja? Ja. Is dat mooi waar, toch? Ja, nou wel, maar niet altijd. Hè? Vandaag is gisteren. Ja, even zien. Ja, het is goed waar hoor. Het is wel waar om boet even... ja, lekker zitten met een biertje. Goeiedag. Wauw. Ik hoor je vaker nog een Jeu de Boelbaan, jongen. Dit is wel een hele green dan, hè? Dit is een green en een Jeu de Boelbaan. Is dit een Jeu de Boelbaan? Dit is een Jeu de Boelbaan, hè? Ik weet niet wat het wel is, maar... Goeiedag, mevrouw. Zo. Goeiedag, mevrouw. Hallo. Hoe is het met jou? Ja, goed. Ja? Op weg naar de griepprik. Oh, de griepprik? Ik wilde oversteken. Oh, ja, soort van. Maak je wel wat vrij? Ja, natuurlijk. Want ja? Oh. die man zeurt het elke jong. Jouw man zeurt elke jong? Ja, ik vind er niks aan, maar hij zeurt het elke jong. Wat vind je er niks aan? Nee. Wat is dit nou? Ik vind er niks aan. En Nee, ik zou leuk zijn als ik hem eens tegenkwam. En dan kom ik hem ook nog tegen. Ja, nou. Wat grappig. Ja, maar waarom vind je er niks aan dan? Ik vind niks aan, ja. Zo heb je net zo'n soort. Nee, maar jouw man is er heel fan van. Die vindt het leuk, ja. Omdat het in Lauwert is. Hij vindt het leuk, ja. Dus. Ja, nou ik denk, nog maar in een bagaatje. Nou, wanneer komt het erop? Ja, je hoort. Je kent jongen gelijk een eentje. Nou, dan kan je even lachen. Nou, tot ziens. Dat weet ik uit. Ja, dat denk ik van, oh. Hoi. Ja, hoi. Geweldig. Draagsto, de Friese Vlogger en Warm Herta. Word dan lid van de Friese Vlogger. Dan kun je je abonneren, maar dan kun je ook lid worden dus. Dat al zo. Knap stukje muziek ervoor. Dan kun je dus abonnee worden, maar dan kun je lid worden. Dan sponsoren ze voor €1 per maand de Friese Vlogger. En dan zwaarst er dus voor dat ik nog volle meer video's maken. En dan krijg je exclusieve content. Wauw. Word lid. En like deze video en abonneren. Deel. Dat is haast mis.